Dit is een dag om te onthouden. Een dag die heel bijzonder is. Dit is een dag om van te houden om uw huid en mem hun 50 trouwdag is. Ik ben Jan Prins en ik ben al 50 jaar getrouwd met deze vrouw. Ik ben Sjoukje Prins Boest en ik ben 50 jaar getrouwd met Jan Prins. En wat is je geheim? Wat is uw geheim? Ja, wat geven en nemen, zou ik maar zeggen. Ja. En ja. En vrolijk wezen. Ja, het gaat altijd zo terug. Ja. Ja. En kun je jou het moment nog herinneren dat jou Jan voor het eerst troffen? Jawel. Jawel, ja. Op een molzolder. Ja. Want hoe je dat krijgt? Nou, ik werkte daar bij de bakker, hè. En toen kwam zij daar ook in een huishouding daar. Nou ja, en dan dacht ik, wat blikstelen, dat liep er wat op. Ja, zo. En dan doe je eerst echt net te vrij. Je bent echt een beetje skrutel, maar kleren de vlam weer te gauw, ja? Aan weerskanten. Ja. Ja, wie het voort en dagelijks duurt, Ja, toch? Ja. Toen had het wel even op een zacht pitje staan. Want dan, Nou, eerst even. ja, toen had hij nu geweest. Ja, maar later, toen kwam het weer om. En toen had het weer om, ja. En toen had het net weer uit West, hè? Nee. En dan op een gegeven moment ging je trouwen? Nou, daar jet nog wat vooral. Ik ben in het eerst West, hè? Je moest niet in het eerst doen, nou, dat is eerstplicht. En toen waren ik uitzonden naar Nieuw-Guinea. 9 maand voor het West. En ze had op me wachten. Maar er waren een heel wat verkeerders die sneuvelden daar. En nou is het Ljouwert exact 50 jaar Ja, geleden het is dat je hem trouwd bent. Ja. Hoe wil je hem trouwden 50 jaar geleden? Nou, dat weer net zo mooi, want mijn broer die kwam daar bij Betterwurdt in de sleutel en die reed het ziekenhuis in. Dus, ja, daar zit een rondje omheen. Mijn zwager en mijn zuster die waren er net en mijn broer net, maar zijn vrouw net. Nee. En dat liep eerste instantie wel wat slim, maar het voelde gelukkig wel in het hart. En ja, uw trouwdag is daar wel terug in. Alleen het moest een heel groot verhoor worden. En verhoorde te leefde terug de jaren heen en ik? Nee, ik ben nou stapelgek wel. Ja, wees. Zeker. Ja. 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 We kennen het zonder elkaar. Nee. En als je wat ruzie had, dan mag je dat uitpraten, hè? Jongens erbij een tuutje aan en dan is het eruit. Ja. En dan moet je lekker worden, ik ben een kroepje. Zeker. Ja. Goeie. When I had first met him, I could see so much that was for the future. But then when you come back together after so many years, you say, that was it. That was what it was. And I was right, you know? And it's such a great feeling. De eerste herinnering. Nou, dat was op de Bahamas. Ik speelde toen met een hele bekende groep. En Leslie was in de zaal. Voor de eerst en ik zag haar daar zitten en ik dacht, een mooie meid. I was 24. Yeah. And I noticed this very handsome young bass player and extremely talented in his playing. And he was also very funny, had an incredible sense of humor. It's the way I feel when I see your smile. It's like sweet sunshine on a warm July. It's the warmth you bring when you're by my side. It's the love I see. En daarna ging ik terug naar Canada en dan moeten we schrijven. Maybe a telephone call once a month, but he made the calls because they were expensive for me. Maar ik ben wel naar Canada geweest en zij is ook naar de Bahamas geweest. Was it hard, the distance? Oh, of course, very hard. And so as time went on, we kept up to date, but we never really broke up. We just came apart. En die briefjes worden minder
minder vaag. De telefoontje minder vaag, dat het ging zo uit elkaar. But I had kept all the letters, and I still have them. And I called it my treasure box, and it was my secret. These are the reasons why I'll always want you by my side. These are the reasons why I'll never make you. And it just happened one night I was learning about the computer and typing in names on Google. I thought, oh, type in Campbell Forbes. I thought, I wonder if he's dead or alive. And I saw a video and this person, and I thought, that has to be him. And he's in Holland, my gosh. Ja, want toen wennen sto in Tusken in Haas. Ja. En ik al heel lang. Ja, heel lang. About 6 months. It was a process of getting to know each other with emails and so on. We're not kids. We're mature people. You don't jump into anything. And the other thing was Campbell was working on a CD with Bauke van der Woude, and he had suggested that perhaps I could do some flute parts. Then he said, well, you need to come to Holland because we have to go into the studio. And so I came back. And then at that point, when we really did see each other for real in person again, it was, wow, we still love each other. Yeah, it was really amazing. Canada, Nederland, zij moesten beslissing maken dan. I thought, why not? The yardstick is this long. We are 60 or so. And you could have 10 or 20 good years left. And we really felt so together. And we thought, let's do this. So I moved over. En nou ben je hem 2,5 jaar in Haas. Hoe is dat? Prachtig. Dat is prachtig. He's my life. Music. He's my best friend. We do everything together. It's prachtig. Yeah.